wandel. Jazeker, op zoek naar een kop koffie. Oh, kunnen we voordat je aan de koffie gaat even een preutje maken? Dat kan, wil je dat, Lena? Ik wil helemaal niet. Wil je niet? Jij mag. Ja, maar je hoort er wel bij, hè? Nou, blijf je op een afstandje. Kom maar Kun je naast mij misschien staan. dadelijk nog Doe ik het even- woord wel, ja? Wat zijn jullie van elkaar? Dat is mijn dochter. Oké. En hoe heet je ook alweer? Lena. Lena? Ja. Oké. En mama heet? Nathalie. Nathalie. Ja. Ik ben Bas. Hi. Hi, Nathalie. Ken je van de tv? Oh, toch? Ja, toch wel. Oh, Ja. maar we kennen geen Limburgs praten met elkaar. Nee, ik ben geen Limburgse. Dat maakt niet uit. Ik woon hier wel, maar En waar wonen jullie? in echt. In Echt. En jullie wandelen vaker? Nou, we gaan trainen voor de Vierdaagse. Of we zijn aan het trainen voor de Vierdaagse. Oh, de dood of de gladiolen. Ze gaat met de jongste kinderen lopen. Met het V-team. De jongste kinderen van de Nijmeegse Vierdaagse. Ik kom uit Nijmegen. Oh, jij komt uit Ja. Nijmegen? En Novia Magen. ja, precies. Oudste stad van Nederland. Ja, daar lopen de meningen over uiteen. Maar goed, laten we even erop houden dat Nijmegen inderdaad, omdat dat jouw... ben je er ook geboren? Ja, ja. Ja? Ja. Dat de oudste stad van Nederland... Het is wel een prachtige stad, hè? Ja, ja. Aan de leuk. Waal, de Waalkade. Je hebt er alles. Ja, Ja. de Ooipolder. Prachtig. Ja. Ben je er ook al eens geweest? Ja? Ja. Kom je er graag? Ja. Bij opa en oma wonen er nog, hè? Oh, dus dan kom je er regelmatig. Wonen Ja. opa en oma ook echt in de stad? Nee. Beetje erbuiten? Ja. En opa heeft ook al heel vaak gelopen. Dat opa ook al vaak heeft gelopen. Oh, dus daar komt het Vierdaagse virus vanaf. Nou, als Nijmegenaar wil je hem een keer gelopen hebben. Dan zit het in je DNA, hè? Ja. Moet je een keer gedaan hebben. Maar mama Nathalie heeft hem al een keer... Nee. Ik was hem eigenlijk ook uiteindelijk niet meer van plan te lopen. Want ik heb een keer voor goed doel gelopen deze. En toen was het 2 keer 30 kilometer. En ik dacht van dat is me te veel, die 4 keer 40. Maar nou jij- wil zij gaan lopen, dan ga ik met haar mee. Dus ik ga hem toch lopen nou. Dus bij de jongste kinderen ga jij meelopen, maar je mag wel samen met mama lopen. Ja, ik ben de begeleider. Oké. Ja, ze mag 30 kilometer lopen op een dag. Vandaag? Vandaag gaan we ook 30 lopen. Hartstikke idee. Maar hoe zit dat met school dan? Ik heb vrij vandaag. Oh, je hebt vrij. Lekker. Ja. Welke school is dat? Patricia's. Oh. En dan heb je zomaar op een willekeurige dinsdag heb je vrij. Ja, het is studiedag. Oh, studiedag. En moeten de leraren dan studeren of moet jij eigenlijk studeren? Leraren. Oh, de leraren. Welke groep zit je? Groep 8. Groep 8. Oh, spannend. Dus nog maar even en dan ga je naar de grote school. En waar is jouw volgende school? Ook in Echt? Ja. Heb je er zin in? Ja? Is ze er wel aan toe ook? Absoluut. Ja, vaak is het zo, hè? Dan hebben ze het wel. Het is goed geweest zo. Ze Ja. heeft echt zin in. Dan zijn er geen uitdagingen meer op de basisschool. Ja, nou ja, ze krijgen nog musical natuurlijk. Oh, wat leuk! Is dat bij jullie ook? Aan het einde van het jaar groep 8. Is dat samen met groep 7 of is het alleen groep 8? Groep 8. Oké. En hoeveel voorstellingen moeten jullie doen? Van de musical? 4 toch? 4 volgens mij, ja. 4. Heftig. Heb je een leuke rol? Ja. Ja, wie of wat speel je? En Tessa tennis. Samen met een vriendin. Oké. 2 tennismeisjes. Tessa tennis. Hoe heet die andere dan? Tina tennis. Tessa en Tina tennis. En wat moeten jullie moeten ook tennissen op het podium? Niet. Nee, Maar je hebt wel wel. een wit rokje aan en, Ja. en een tennisracket bij je. Oké. Heb je ook veel tekst? Dat valt wel mee. Valt wel mee. Oefenen jullie dan samen? Nee joh. Dat zij Tessa is en... Nee joh. Nee? Dat doen we niet meer in groep 8, hè. Dat vindt ze niet leuk. Oké, maar nee, precies. Maar wel op de eerste rang straks? Zeker, eerste rij proberen we te zetten. Ja. En als dan de allerlaatste voorstelling is geweest van de musical, gaan jullie dan met groep 8 ook nog iets leuks doen die avond? Of zit het er dan op? Het is geen traditie dat jullie dan met de hele groep 8 nog ergens een feestje gaan vieren of zo?
Nou, volgens mij is het Hebben we gewoon ook nog, daarna is gewoon nog op school. Op donderdag hebben we dat, hè? Oké. Tranenbal. Oh ja, ja, tranenbal. Denk je dat jij een traantje gaat laten? Nou, weet ik niet. Misschien wel. Oké. Als jij je dochter inschat, Nathalie? Denk het wel. Ja? Het zou maar zo kunnen. Gaan er meiden uit jouw klas ook mee naar, ja? Vriendinnen? Oké. En straks ga je dan op de fiets naar school? Dus kunnen jullie samen fietsen? Ja, zo'n dorp, hè. Dat is niet zo ver. En wat vindt mama ervan? Dat ze toch weer een stukje meer de wijde wereld ingaat? Geweldig. Ja? Het wordt alleen maar leuker. Ja. Is het er eentje die niet zomaar in 7 sloten tegelijk loopt? Nee joh. Is het- Nee. Het is een hele lieve meid. Wiens idee was dat nou om zo ver te gaan lopen? 4 dagen lang? Echt waar? Ben je zo sportief? Nou, niet echt. Niet echt. Oh, wat cool dan. Maar ook voor een goed doel? Ja. Dat goede doel? Ja. Vertel eens, wat is het dan? Want Pink Moon, Voor onderzoek naar borstkanker. oké. En daar heb jij al een keer... Daar heb ik ook voor gelopen. En hoe kwam jij op? Ik heb zelf borstkanker gehad. En ik dacht, ik wil nog wat terug doen. Ik heb geluk gehad en ik wil dat meer mensen geluk hebben. Dus toen ben ik hem gaan lopen, ook als afsluiting van die rotperiode. En nu wil zij de 4-daagse ook inzetten voor dit goede doel. Oh, Het was nog maar klein hè, toen ik het had gekregen. hoe klein was het toen? 2,5. 2,5. Dus Dat is 10 jaar geleden dan, denk ik zo ongeveer. ongeveer 2010 heb ik het gehad, 9 jaar geleden. En het gaat weer Hartstikke goed. goed met mama Ja, joh. Nathalie? Ja? Als je 30 kilometer kan lopen, dan gaat het goed met je. Hè? Dat denk ik. Ja, ja, geluk gehad. Heeft het je veranderd Ja, als mens? een beetje wel. Ja. Wat is de belangrijkste verandering dan geweest? Toch meer genieten van dingen. Meer uitjes doen en genieten van de kleine dingen. Bewuster van alle geluk wat je hebt. Het is de grootste open deur die er is, maar het is wel waar, hè? Ja, het is waar. Ja. Ja. Ja, je leert er veel van, het brengt je veel. Maar het had me ook gestolen kunnen worden natuurlijk. Maar ja, het levert ook heel veel moois op. Iedereen staat voor je klaar op zo'n moment. Want zij waren natuurlijk klein, ik heb nog meer kinderen. Hoeveel heb je er? 3. 3. Ja, ze is de jongste. Oké. Ja. Hoe is dat, Lena, om de jongste te zijn thuis? Toch wel? Ja. Dus je bent liever de jongste dan dat je de oudste zou zijn? En waarom is dat? Omdat ja, mijn beste vriendin is de oudste en die moet heel veel thuis doen. Die moet oppassen als een broertje en zusje. Dus jij ziet dat bij jouw beste vriendin en je denkt van, ik zit prima zo. En hoe oud is de oudste? 15. 15. En er nog eentje tussenin. Allemaal meiden? Nee. Wat heb je? 2 broers. Aha, oké. Zijn ze af en toe ook wel eens flauw Ja. tegen je? Ja. Ja. En vooral die oudste, hè, 15. Ja. Is die al een beetje aan het puberen? Weet je wel, ja. Beetje wel. Alle 3 eigenlijk wel. Figo ook. Oh, jij ook? Ja. Al? Figo ook. Vigo, dat is de middelste. Ja. Oké. En de grootste broer, hoe heet die? Joris. Joris. Oké. Dus jullie zijn thuis met Met z'n 5. z'n 5. Ja. Straks allemaal naar het Connect. Heerlijk. Hey, wanneer is voor jullie de 4-daagse geslaagd? Met jou te beginnen? Gewoon als we maar hebben uitgelopen. Ja? Ja. Want dat zijn dan 4 dagen van hoeveel kilometer? 30. Dus je doet er vandaag 30. Maar dan moet je 4 dagen achter elkaar 30 doen. Zie je er tegenop of denk je van, wow. Ik heb er wel zin in eigenlijk. Of maak je je meer zorgen om mama? Of die het wel redt? Nee. Mama is een doorzetter, denk ik, hè? Mama is wel een knokker. Ja, dat leer je wel. Dat ja. leer je wel. Ja, maar we gaan gewoon lol hebben daar. Zeker ook met die jongste kinderen allemaal.
Ja, Als een want clubje vinden waar ze mee lopen. Het zijn 75 kinderen van 12 jaar. en nou heb je straks een route, hè, ook naar de finish toe. Weet je al waar opa en oma straks staan? Aan de Via Gladiola. Kijk. En wat denk je dat het eerste is dat je na de finish gaat doen, Lena? Nou, weet ik niet. Mama, ik nog wel even. Oh. Is dat toch wel bijzonder, de jongste? Nou ja, ze zijn alle 3 Ze bijzonder. zijn alle 3 bijzonder. Ja. Maar dit is wel heel leuk dat jullie dit samen doen. Hè? Want Bijzonder, hè? Ze is nu dan ruim 12. Zij vergeet dit ook nooit meer. Zorg wel dat er genoeg foto's worden gemaakt. Hè? Dan kun je over een jaar of 10 of zo kun je nog eens een keer lachen. Zo van, oh, zag ik er toen zo uit. Jullie gaan dat wel redden, denk ik. Heel veel succes, Dankjewel. Dankjewel. mama en dochter. En laat dan even weten of het gelukt is. Stuur een fotootje. Doen we. Laten we ook weten hoeveel we op hebben gehaald. Kijk. Ja, dat is Ja? mooi. Doen we. Mag ik dan nu ook nog even met jullie op de foto? Ja. Ja?